TT gaat over het vervangen van een fusékogel bij de DS. De onderste en de bovenste fusékogel van de DS zijn essentieel anders. Dit setje is een bovenste kogel, dus met een onderschaal, een afstandring, een bovenschaal en daartussen zit de kogel en dat geheel zit met een moer opgesloten. En deze ring bepaalt natuurlijk hoe ver deze schalen van elkaar zitten en dus bepaalt ook de fijnafstelling van de speling van het geheel. Nou was vroeger kon je deze ringen in verschillende diktes kopen bij Citroën, maar dat is nu natuurlijk niet meer zo. Maar als er een heel klein beetje speling in zo'n kogel zit, dan kan je wel voorzichtig die ring een beetje afslijpen om op die manier de speling eruit te halen. Als je een nieuwe kogel van dit originele type koopt, dan zit daar een ring bij die precies de goede dikte heeft. De onderste fusékogel waar we nu mee te maken hebben bij deze auto, die zit heel anders. Die heeft natuurlijk weer zo'n ondercupje, dan de kogel, dan een afstandsring, maar dan de moer is van hardstaal en is tegelijkertijd de bovenste lagerschaal. En ook hier is het weer zo dat deze ring bepaalt de speling, maar die ring stelt niet af ten opzichte van deze onderste cup, maar stelt af hoe diep deze moer in het lagerblok geschroefd wordt. En dat maakt dat je ook bij een nieuw setje niet zeker weet of die ring de goede dikte heeft. Of dat hangt af van de dimensionering van je lagerblok. Dus dat moeten we bij een montage ook gaan testen of we wel de goede ring erbij geleverd hebben. Als we nou een fusékogel met speling hebben, dan zijn er eigenlijk 3 methodes om die speling eruit te halen. Natuurlijk moet het gewoon gedemonteerd worden voor alle 3 de methodes, maar ik heb al uitgelegd, 1 methode is, als er niet te veel speling is, deze vulring die de afstelling van de bovenste en de onderste lagerschaal ten opzichte van elkaar bepaalt, om die vulring een beetje dunner te maken. De volgende optie is om een origineel, of tenminste een nieuw gemaakt, maar volgens de originele configuratie fusékogel te kopen. En de derde is dat je tegenwoordig ook een modern type fusékogel kan kopen. Maar daar kunnen nogal wat bezwaren aan zitten. Om te beginnen is het zo dat bij de onderste de moer, in tegenstelling bij de onderste van origineel, waar de moer van heel mooi gehard staal is, die moer is van vrij zacht staal. Ook is het zo dat die moer eigenlijk te weinig windingen heeft, waardoor die niet diep genoeg in het lagerhuis komt. Daardoor, zeker bij de onderste, willen er best wel eens problemen optreden met deze moderne kogel. En wij adviseren dat gewoon niet te doen. Voor demontage en montage is het natuurlijk belangrijk dat je het goede speciaal gereedschap hebt.
voor die onderste moer heb je deze sleutel nodig met 3 pinnetjes die in deze 3 gaten passen. Voor de bovenste moer heb je een stukje speciaal gereedschap nodig wat in deze gleuven past. Maar dan ben je nog niet klaar. Om eventjes met die onderste door te gaan. Dit zit zo. Dan gaat dus dat speciale gereedschap erop. Maar we moeten hier heel veel kracht op zetten. Voor vastdraaien 400 Newtonmeter bij de onderste. En als je daar zomaar kracht op gaat zetten, ja, dan vliegt natuurlijk heel makkelijk die sleutel eraf. Dus die willen we gaan borgen. En daarvoor heb ik een ringetje gemaakt en gewoon een originele moer. Alleen heb ik de nylonstop er even afgehaald, zodat hij makkelijker vast en los draait. En dan kan je op deze manier de boel echt goed vastzetten. En nou kan die sleutel er niet afschieten. Maar er is één probleempje. Dit is behoorlijk hoog geworden. En een standaard 30 dop die hierop past, die past er dan niet meer op. Dus daarom heb ik een verhoogde dopsleutel gemaakt. Misschien kan je die ook wel kopen. Die erop kan. En dan kunnen we de boel goed gaan demonteren. Dit is het nieuwe setje. En dit is de afstandring die de speling bepaalt. Maar nou weten we bij zo'n nieuw setje nooit 100% zeker dat deze ring bij de onderste kogel de goede ring is. Want dat wordt bepaald ook door de toleranties die in het lagerblok zelf zitten. Daarom ga ik het nu eerst een keer proefmonteren, zonder vet en zonder dit veerschoteltje ga ik alles monteren om te voelen of er speling in het geheel zit. En mocht er speling in zitten, ja, dan kan ik deze ring nog een klein beetje gaan aanpassen. Ik ga nu deze onderste fusékogel vervangen. In een andere film kan je zien hoe de fusee gedemonteerd moet worden. Ik heb de fusee ondersteboven in de bankschroef gezet, omdat dat makkelijker werkt. En om te beginnen moet ik natuurlijk de hoes er even afhalen. En dit zit echt zoals het origineel hoort, met een mooie springveer eromheen. Die gaat er zo af. En dan kan ik aan het lipje trekkend zo de fusékogelhoes eraf halen. Nou, deze zit heerlijk in het vet. En dat moet ik er natuurlijk allemaal eventjes afvegen. Ik ga nu deze kogel demonteren. Het fusékogel bij een DS zit echt totaal anders dan bij modernere auto's. Hij zit namelijk echt als onderdelen helemaal in elkaar. Wat ik eerst moet doen is deze moer, dus dat is deze moer, met een speciaal stukje gereedschap losdraaien. Maar belangrijk is dat ik eerst de borging weghaal, want hier en daar en aan de andere kant ook is deze flens een beetje ingetikt. Dat hoort ook zo als borging van die moer. Nou, met die borging erop krijg ik die moer gewoon niet fatsoenlijk losgedraaid. En daarom ga ik met een dremeltje eerst die borgingen losslijpen. Eerst probeer ik hem een beetje terug te tikken. Sleutel erop. Zo. Afstandringetje. En moer erop. Moer om te voorkomen dus dat mijn stuk gereedschap
losschiet als ik straks heel veel kracht ga zetten. Ik heb de borgingen overal netjes losgetikt en losgeslepen met het dremeltje. En dan ga ik nu met mijn speciale gereedschap de moer losdraaien. En gelukkig, hij zit niet vreselijk vast en hij komt los. Nu de oude kogel eruit is, moet ik zorgen dat de draad, maar ook dat velsrandje helemaal mooi zuiver is, zodat ik straks weer heel makkelijk de nieuwe moer erin kan draaien. Dus met een dremeltje slijp ik gewoon de oneffenheidjes hier zo van het velsrandje af. Verder kijk ik dan eventjes goed of de draad nergens beschadigd is. En als de draad beschadigd is, kan ik die eventueel een heel dun slijpschijfje een beetje opzuiveren. En natuurlijk ook gewoon met de draadvijl zo de draad mooi opzuiveren. Want de draad moet helemaal mooi zuiver zijn. Nou, dat is gelukt. En dan ga ik nu eventjes kijken met een oude moer om te kijken of die er inderdaad lekker in wil. En kijk, dit draait gewoon helemaal mooi erin. Dus de draad is helemaal mooi opgezuiverd. En dan kan ik nu de nieuwe kogel gaan monteren. Het lagerblok is mooi schoongemaakt. De draad is allemaal goed opgezuiverd. Kleine oneffenheidjes, ook bij die borgrand heb ik er afgeslepen. En dan kan ik nu gaan proefmonteren met de nieuwe kogel. Nou, hier zit een gleufje. Dat hoort bij dit splitpennetje te zitten. Dus deze komt er zo in. Ik sla bewust dit verende schoteltje eventjes over, omdat ik bij deze proefmontage wil kijken of er werkelijk geen speling in zit. Dus hem plaatsen we zo. Zo, die zit niet recht. Koper of aluminium, tik ik hem erin. Zodat ik, want als ik natuurlijk staal op staal ga slaan, dan beschadig ik die lagerschaal. Zo, de viezigheid eruit. Dan de nieuwe kogel. Dan de afstandring. En dan die moer, die gelijk dus ook lagerschaal is. En dat moet je natuurlijk even echt met goed gevoel doen. Zo. Een speciale sleutel erop. Ik doe het nu nog eventjes omdat ik hem nog niet heel hard vast ga draaien zonder dat moertje en busje erop. En dan ga ik hem nu gewoon eerst eens even goed vastzetten. En ben ik niet benieuwd. Nou, deze gaat mooi zwaar, maar hij is nog te bewegen. En dat is ook wat we willen. Met een micrometer die ik in opstelling heb gezet, ga ik eerst kijken wat nou de speling is op deze fusékogel. Dat doe ik door de micrometer op de stomp van de fusékogel te zetten, de kogel helemaal naar beneden te duwen. Dan lees ik een waarde van 10 af. En dan doe ik hem helemaal omhoog. Dan lees ik een waarde van 90 af. Dat betekent dat hier een speling, een axiale speling van 0,8 mm in zit. Dat is wel heel erg veel. Dit doe ik omdat er in die kogel een stelplaat zit waarmee je de speling kan weghalen door die stelplaat dunner te maken. Ik twijfel eraan of dat in dit geval gaat lukken omdat de speling zo heel veel is. Misschien is de kogel gewoon te veel versleten, maar dat gaan we zo meteen zien. In ieder geval weet ik nu dat de axiale speling 0,8 mm is.
Dus de afstandsring die erbij geleverd is bij deze is exact goed. En dan kan ik nu de boel gaan demonteren en echt goed gaan monteren. Ik heb hem weer losgedraaid van de proefmontage en dan gaan we nu definitief monteren. Nou, dan moet dit ringetje erin. Dit is het ringetje om als er een beetje speling in komt, die speling eruit te drukken. Die gaat er zo in. Dan gaat mijn cupje erin. Die gaat er zo in. Ja, die zit goed. Nou, dan ga ik natuurlijk nu het wel lekker met vet monteren allemaal. Tijdens doorsmeren komt er natuurlijk ook nog goed vet bij. Maar voor de eerste montage is het ook mooi dat er goed vet in zit. De afstandring. Niet te vergeten de kogel zelf. Ook lekker insmeren. Zo. En dan de moer, wat dus gelijkertijd de bovenste lagerschaal is. Die smeer ik in. Ook de draad smeer ik een beetje in. Zodat hij lekker makkelijk gaat draaien. En dan kan ik hem gaan monteren. Weer eventjes goed zoeken. Ik ben dit keer wel heel tevreden. Want ik heb die draad echt heel mooi zuiver gekregen. Vaak maak je wel mee dat het wat zwaarder gaat. Dan ga ik mijn gereedschap wel echt volledig monteren. Dus het afstandringetje. Nee, een beetje opletten Egbert. Sleutel erop. Zo. Afstandringetje. En moer erop. Moer om te voorkomen dus dat mijn stuk gereedschap losschiet als ik straks heel veel kracht ga zetten. En dan ga ik hem nu vastzetten. Nou, je ziet, dit draait gewoon heel mooi. En nou moet dit met 400 kilogrammeter, oftewel 400 newtonmeter, pardon, oftewel 40 kilogrammeter vastgezet worden. Nou, de meeste momentsleutels gaan niet zo ver. Dus hoe doe ik dit? Ik ga hier een lange pijp van 1 meter opzetten. Zo. En dan moet ik hier aan het uiteinde met 40 kilogram straks trekken. Nou, dit gaat gewoon op het gevoel allemaal nog dat dit nog lang geen 40 is. Het laatste stukje doe ik strakjes gewoon met zo'n unster. En dan trek ik daarmee met die unster tot 40 kilogram. Ja, 40, jeetje, dat is een hoop kracht. Maar hij zit nu goed. En nou moet ik hem bij deze inkepingjes eventjes goed borgen met een dreveltje en gewoon hier inslaan. Met die drevel gaat me gewoon niet goed hoor, want je moet zo hard slaan. Dus ik doe het gewoon met 2 hamers. Er zullen mensen zijn die zeggen je mag nooit met een hamer op een hamer slaan. Maar op deze manier kan je hem tenminste echt goed borgen. Wat nu ook het verschil is met dat vernieuwde type. Die moer, bij dat vernieuwde type die er dus hiervoor in zat, die zat net wat hoger. Zodat we net geen vlees hadden ook om die borgingen goed te maken. En dan op 3 plekken, alle 3 de plekken borg ik hem. Dan moet natuurlijk
een nieuw hoesje erop. Nou, dit gaat makkelijk. Maar aan de onderkant hier, dat is altijd een beetje gepriegel gewoon met een schroevendraaiertje. En dan natuurlijk zorgen dat je met het schroevendraaiertje niet de hoes doorprikt. Nou ja, iemand die veel banden heeft omgelegd van zijn fiets, krijgt dit ook wel voor elkaar. Rubbertje zit er netjes omheen en dan moet er nog een vering omheen om hem op zijn plek te houden. Zo, even goed kijken rondom. Die zit. Mooi, klaar. Nu de stofhoes goed zit en de fusékogel goed zit, moet ik hem nog eventjes goed doorsmeren. Want hij is wel al met wat vet gemonteerd, maar het is toch beter om eventjes goed door te smeren nu. Zo, we zien dat hij nu aan het doorsmeren is, want we zien dat tijdens het pompen de stofhoes aan het bollen is. En dan zie je dus dat hij nu mooi doorgesmeerd is. Dank u voor het kijken naar deze film gemaakt door Stichting DSTT over het vervangen van een fusékogel. Hebben wij u geholpen? U helpt ons met een kleine donatie, zodat wij door kunnen gaan met onze activiteiten.